Laten we maar eens even zien wat er joert van de wedstrijd gebeurde. Wat is eind? Waarom stiet dat tuur net mooi op? Ze hebben het er helemaal kleersteen. De Jouwer en Bolzert varen erom. En die denk je van, nou dat stiet er geweldig op. Maar dan begint drachten te stroppen. Weet je wat? Daar hebben ze een centimeter bij. Een centimeter. En op dek, daar leidt een boek. Daar had de zeilmaker iets kreun hoe lang had die centimeters wezen moeten. Auke de Groot gaat op Zuidwesthoeken de meest in om de strappen te verliezen. Die had geen centimeter bij hem, die doet het uit de holle. Die dacht eigenlijk maar wat, zoen je dus zezen. Maar hij doet het wel goed, want dat zal blikken van. Grauw, Douwe Visser, een bekend zeilzetter. Maar daar zit het boek bij. En de shows in van hoe moet het zeil erop staan. Nou, en als je met die situaties aan de gang binnen, eigenlijk nog maar een kwartier van de start, dan binnen de skippers dus net helemaal wist over wat door het waar had Piet Paulus maar gelijk of net. Nou, de start in ter Henne. Dat doen we altijd bij Jerregat beginnen. Dan 2 keer naar de Geul, hin en weer waarom. En dan weer waarom naar het Jerregat. En dan uiteindelijk finish je er helemaal bovenin. Ja, zo leidt het hier altijd. Ik al zo'n omstandigheden huloorswezen. Er komt al iets aan hoeken. Nou, bij de start, het leidt onder. Dan moesten we weer bij Lemmer. Lemmer wie 2 seconden betiet, maar de jury had toch van let maar gaan. Dus die leidt bij die tonnen. Bolzert leidt wat te leeg. Grauw komt erbij. Maar dan komt Jouwer in beeld. En ja, die leidt mooi. Want ja, die had gang. En die hoeft helemaal net meer omheug te steken. En ik zorg dat die rest, die gang net hier, dat die verder in het probleem komt. Nou weer er ingen. En die komen over de orenkant. Dat wie Jereveen. Die komt helemaal naar de Pierta. En die dacht van, laat mij het je maar eens bezieken. Daar leidde wien helemaal net. Want dat hier hem volle minder. Dus je, de hulle oren viel, gaat de orenkant door. En die ziet het, de goede baan daar vanuit de stuurbotsboei bij de start. Nou, dan is het duidelijk dat Jouwer dus de winnaar is in het eerste rakje naar mij. Verder praat ik dan net door. En dat Lemmer daar achteraan komt. Jouwer eerst bij de tonnen. En dan Sjenwaard daar achteraan komt. Dat is de Lemmer. Die redt dat inderdaad nog op. En dan komt pas de rest van het veld. Die is voorlopig nog geen velden of wegen te zien. Laten we maar eens even verder zien. Jereveen, komen ze dan toch aan? 40 tonnen achter Jennewaard. En dan is er nog krek van het heule zwikje om die tonnen heen. Dat is wel aardig. Dus dat betekent dat Jereveen er toch nog redelijk dingen had in die slag dat het sageert. Nou, dan maar eens even bij Jereveen aan dek zien. Want die krijgen een hele mooie slag. Te gerren met Snits die erachter zitten. En er wordt driftig gepeild in de Snitser maar om te weten hoe diep het zwart mij. En dan zie je over de orenkant dat de omstandigheden wat minder binnen. Want er zijn er 2 scootjes ervoor. En die moesten even een slagje maken. Daar komt Lemmer weer om in een rij van die skip. En die skip ben gewoon van de tonnen in 100 meter verder vingen. En dat slagje dien. En Jouwer komt dus voorop. Nou, Jouwer en Lemmer blijven voorop. En dan komen de oren erachteraan. Dat is Jennewaard. En dat is Jereveen. En dat is Snits. En die komt de rest van het veld achter. Het is een prachtig beeld op de Snitser. Maar mooie route. Kabbeljend koeltjes. Is maar 2 treien. Zoals aan nou dan is een fjouwer wijze. Maar dat wie er eigenlijk helemaal net. En de skippers hier toch rekenen op volle meer. Tenminste dat waar hun verteld. Nou, dan gaan we weer eens even naar de tonnetje en dan zien we dat Snits achter de Zuidwesthoeken bedarret. De Zuidwesthoeken komt naar voren en Snits naar achteren. Het is net helemaal klaar met Douwe nog. En de skippen die komen heel dichter bij elkaar alweer. De eerste 8, die zo hier in de baan liggen en die lijnen alweer heel dicht achter elkaar. Nou, en dan komt de situatie dat Jouwer heel ongelukkig wordt. Hier komt Lemmer en daarvoor leidt Jennewaard. En die ging hem goed. Ik denk dat Jouwer wat te roem om die tonnengong is. Maar ze kwamen vies te leeg uit. En er kon er niks oors gebeuren dat het Jennewaard eerst op het tonnen komt. En ik denk dat Jouwer dan nog krek voor Lemmer komt. Ja, daar komt Jouwer nog. En daar komt Jereveen bij. Die treien die komen dus achter Jennewaard. En wie het nog altijd een heel spannend beeld van de wedstrijd. Het wie best aardig. Maar Jouwer die verskiert hier dus zijn eerste plakje. En dat wie wel heel snel. Ze winnen net minder. Ze winnen helemaal net minder als Jennewaard. Maar ja, het kon net altijd. Nou, en zo gebeuren er dan meer van die dingen. Lemmer die wachtte veel te lang om een keer door de wien te gaan. Ja, en toen moesten ze onder de tonnen los. En dan maar weer het eind door de wien. En dan weer aansluiten aan de rest van het veld. Die kwamen ongeveer op een 6 de plak weer om. En Jereveen die struide daar dus oerhinnen. In de richting van wat er wel graag woer. Jouwer en Jennewaard. Want daar leidde oerwinning. Maar die man wien wel goed in het verdedigen. Jennewaard voorop. Die rond wat uit. En ik Jouwer
koert best horen. Dat skipper in het echt net minder, dus geen enkel probleem. En die oren die gingen dus grote moeite om daarbij te komen. Daar komt Bolzert aan, die rekken nog Dijlers bij Grauw, hebben we net in beeld in een protest. Maar dat zal helaas wel even uitlijn worden. En dat had Grauw uiteindelijk verspillen. Nou, en hier is Jenne Woord op wij naar de finish. Want ze Ron zelfs nog wat uit. En dus zal dat natuurlijk wel goed opstaan dat de mannen aan ze zitten. En dan wiest wie bekwad de adviseur van Gerhard Pietersma direct wel even. Werd er ongeveer hinnemat en werd die finish leidt. Want ja, dat is altijd vanzelf. Je moet er helemaal op Sanny en vertrouwen. Nou, wie is het? Dus daarheen. Goed, dan gaan we daarheen. En dan komt Jenne Woord te plak. En alles is weer vergeten. En hij haalt echt een formidabele overwinning, deze Gerhard Pietersma, op het veld in ter Henne. En dan blijkt dat zijn skip echt wel rennen wil. En dat er daarom dus ik nog zo leuk is hoe dat protest op de Veenup. Dat jaren we dan jaren wel. Hij op wijnen. De finish, de bemanning, die slacht dat eens even op een roef. Zijn willen had ze ervan. En zij ben voorlopig baas bij deze zielerij in ter Henne. En je meer aas is wel van Arjen Hoed de oren via de terugkomen. Maar Jouwere, dat waren dus de tweede. Dat die duidelijk in dit beeld te zien. Kwam zelfs in de laatste loop nog wat dichterbij. De uitslag dan nog even voor de volledigheid op kaart. De SKS dus bij ter Henne. Op 1 Jenne Woord, Gerrit Pietersma. Op 2 de Jouwer van Dirk-Jan Rijenga. Op 3 het Jereveen van Pieter Brouwer. En voor Jouwer Snits Douwe Visser. Dan de Zuidwesthoeken. Op 6 de Lemmer, Zoon Bolzert. 8 Drachten van Langwaar. Op 10 de hele mannen van Jacob Zwerver. Op 11 Woordzijn van Ljouwert, Huzum en Grauw. 14 punten omdat zij het protest verlenen van Bolzert. Brengt dus bij het klassement. De koprenner, dat is het Jereveen. Pieter Brouwer, mooi 6,9 van de Jouwer. Zit er maar vlak achter. Van Dirk-Jan Rijenga, zo'n 9. Dan Bolzert, Pieter Meter, 8,8 van Ljouwert. Jenne Woord op 5. De Lemmer op 6. Van Snits en Grauw, wat oorzaken van Douwe Visser op het achterplak. Maar 9 punten. Van de Woordzijn, Drachten, de Zuidwesthoeken. Helemaal op 12. Langwaar op 13. En sommige dingen verhoor je nooit. En dat is Huzum op het 14e plak. 29 punten.